Morgen Sjoggenai, nee te vreed. Maar alleen nog het menu van de lokale Chinees in de Holle Radio, het als zakenman net in China. Om tafel 2 ondernemers die het weten hoe het wolmat. En Sander Balkjere die had een kriescircus. Hij leert dus aanst hoe we buiksprekken kennen. En hij had ook nog een 3 meter lange slang bij hem. Nou, dat is weer aanstel hoe dat gaat. En achter dat scherm zit aanst weer een bekende Fries. En nou Rausweester de Wieken van Friesland. Maar de financiële crisis in Europa is het voor Frieske bedrijven heel wichtig om contacten te lezen met het buitenland. Het WTC in Ljouwert jouwt zakelijk daarom cursussen om Wikileaks in China een poort ondergrond te krijgen. Want ja, hoe denken die Chinezen ijs en hoe krijg je contact met mensen uit een volslijn orencultuur? Om tafel 2 experts, dat is bij Marten van Seijen. Hij handelt in boeken, kunst, muziek, thee, dat zit hier op tafel. En hij neemt hemzelf de witte Chinees. En Evert-Jan Schouwstra, hij is directeur van het WTC Ljouwert en voorzitter van het China-platform Noord-Nederland. Nou heren, mooi dat je hem er binnen. Bedankt. Is het lang dat je hem in China wist? Voor mij is het een klein jaar geleden. Ja, jou? 4 weken wel. Ja, weken waarom? Er zijn dus cursussen om te leren hoe je in China omgaat met. Nou, je komt er al heel lang. Je komt zelf al 20 jaar in China. Er zijn dus een soort valkuil. Had jou nou op die cursus bijvoorbeeld een van die zakelijke een tip aan matten hoe het net mat? Welke fout heb je ook maken die het zij zeker net maar matten? Nou, ik heb verschillende fouten gemaakt. En een van de grootste fouten die ik gemaakt heb is eigenlijk mijn voorbereiding. Ik ben eigenlijk gewoon gestort in het avontuur. Echt gewoon van een tip gekregen van iemand van goh, je moet eens in China gaan kijken, want daar gebeurt het. En dat heb ik dus ook heel letterlijk genomen. Dus ik heb voor de eerste keer deelgenomen aan een beurs. En daar ben ik tegen zoveel dingen aangelopen die anders zijn dan bij ons. En die het gewoon best wel heel moeilijk maken om in China aan de bak te komen. En zeker in die tijd. Maar kun je eens een voorbeeld nemen van wat er mis is? Nou, ik heb bijvoorbeeld ik heb daar koffie- en theezetapparatuur verkocht. Dat zijn wat technische apparaten. En die technische apparaten die hebben bijvoorbeeld een stuk ondersteuning nodig. Dus ik ben op de beurs, hebben wij contacten gelegd met een aantal distributeurs. En ik heb die mensen iedere dag uitgenodigd om naar die beurs te komen om even weer wat instructie te krijgen over de apparaten. Nou, een Chinees is niet zo snel genegen om nee te zeggen van als ze iets niet begrijpen. Dus elke keer eindigde ik mijn verhaal met van, heeft u het ook begrepen wat ik verteld heb? Nou, dat wordt heel heftig wordt er geknikt en heel heftig wordt er nog een keer geknikt. De beurs was 3 dagen, dus iedere dag heb ik die mensen weer even kort naar mijn stand laten komen om weer wat verdere training te geven. En dat verbaasde me elke keer weer van, ook naar de tweede en naar de derde dag, er werd hard geknikt, maar ik merkte uit alle beantwoordingen dat ze er geen bal van begrepen hadden. En heb je uiteindelijk nog wel van die koffiezetapparaten verkepen kinderen? Ja, we hebben ze wel kunnen verkopen, maar in eerste instantie was dat niet via die partij waar we toen heel erg druk mee bezig geweest zijn om te zorgen dat we daar zouden gaan samenwerken. Ja, maar er zijn meer zaken die je daar witte matten van de Chinezen bijvoorbeeld uit je mooie handel drukken. Wat is nou een van zo'n voorbeeld waarvan je zegt, dat moet je echt weten, dat moet je goed van, voortdurend als je er binnenkomt? Ja, er zijn zoveel, op cultureel vlak zijn er zoveel verschillen tussen de Nederlander en tussen de Chinees. Dat vergt eigenlijk al je basisvoorbereiding. Ja, maar ik wil één dingetje van je weten. Nou, bijvoorbeeld het je moet best zeggen, dat je het fout doen, hè? Het geven van kaartjes bijvoorbeeld, het zakenkaartjes. Ja, uit respect pak je het zakenkaartje aan 2 kanten op en je laat jouw naam zien aan degene aan wie je hem overhandigt. En dan is het in China ook nog gewoon dat je gaat knikken. Nou, een van de dingen die ik gewend was om te doen was, goh, dat is meneer Pietersen. Dus ik schrijf even op de achterkant van het kaartje, meneer Pietersen. Nou ja, dat is in China not done. Want dan toon je dus geen respect voor degene van wie je het kaartje krijgt. Want op dat kaartje staat wat ze binnen en hoe heet ze binnen. Ja, dus dan word je ook geacht om even een paar seconden te kijken op je kaartje, zodat je het echt even ziet wie die persoon is die tegenover je zit. En
achterop een kaartje iets schrijven, nou ja, dat is iets, dat is eigenlijk wel een hele grote zonde die je dan begaat. Ja. Nou, dat heb ik ook gedaan, dus op een gegeven moment merkte ik ook dat mensen wegdraaiden bij me, en eigenlijk het gesprek meteen geëindigd was. Dan ben je dus eigenlijk net een turfeest meer. Dan heb ik dus geen respect van ze. Nou ja, dat gevoel hebben ze dan. Ja. Ja. Je kwam er dus 20 juli. Dat is denk ik een heel soort verhoren. Wat is het grootste verschil met 20 juli en nou? Nou, als je alleen al opkijkt naar het land zelf, neem bijvoorbeeld Peking of Shanghai. Qua handel dromen? Qua handel drijven, nou, een van de dingen die wij toen de tijd niet hadden, was bijvoorbeeld het internet. Dus ook het verzamelen van informatie, het verkrijgen van informatie, het vinden van partners en dergelijke dingen, is nu een stuk doorzichtelijker geworden. Toen de tijd was er helemaal niks. En de informatie die beschikbaar was, nou, die was ook vaak gecontroleerd door de communistische partij. Dus dan wist je ook niet zeker of dat wel reële informatie was. Dus informatie is wel een hele grote verandering geworden. We hebben een compilatie maken van hoe het er nou uitziet als je nou van het vliegtuig afstappen en dan die grote sterren instappen. Ja, maar even zeggen, je komt al, nou zo'n 3 hier kom je in China. Je handelt, thee, muziek, boeken, schilderijen. Je doet van alles. Je doet dat omdat je een onderneming opstarten wil om geld te verdienen voor ben die in de weeshuis zitten of maar beheining. En je neemt jezelf de witte Chinees. De witte Chinees, ja. En waarom met de witte Chinees? Als ik in China kom, dan heb ik altijd het gevoel, ik ben weer thuis. En dat is een bepaald gevoel, is dat. Je gaat met de mensen om, je voelt gewoon wat ze willen en je zit er gewoon tussenin. En op die manier, het is een bepaald gevoel. Het is moeilijk te zien. Ja, je viel nu op een gegeven moment onlutsen om naar China te gaan. We kunnen hier in Ljouwert, dit voor Chinezen komen al binnen en een stapje van het vliegtuig af. En dan stap je voor het eerst op die groen, je vrouw bij je, denk ik. Ja. Wat gebeurt er dan maar? Nou, ik dacht in eerste instantie, ik denk van, ik weet het net, het is niks. Maar dan na 8 dagen dan zit je van, ja, dit is geweldig. Maar wat is dat dan? Waar zit dat in? Ik weet het net. Het is iets wat je krijgt, de energie, de power, de kracht, de gebeurtenproten. Ben je al oors in China als hier in Nederland? Ja, vol oors. Ja. En je zorgt natuurlijk hoe de mensen omgaan met thee. Hè. Thee is daar enorm belangrijk. Hè. Thee is eigenlijk alles daar. Hè. Voor wie het gilds is maar. En ja, bij u is het gewoon saai. Morgens kom je uit bed en dan ga je een klein warm water en go in poetsen en dan soep je het op en kleer. Hè, dat is het. En dan zien en dan ga je naar het werk daar. Maar daar denk ik gewoon thee met respect. Hè. Dus het is heel los. Ja, en jou bent er dus die handel in begonnen. En eigenlijk op een hele oren wijze, nou eigenlijk wat ik nou heb van Schouwstra, die gingen we 20 jaar extra heen. Maar wat ze nou de zaken in Nederland leren en in Friesland van Rietje Ta, weet wat daarin zit bij die Chinezen en hoe ze doggen en hoe je met die kaartjes verzeert. Dan krijg je in het film kijken hoe jou zo'n kaartje hoort. Hoe heb jou dat ding? Want jij hebt toch een heel imperium nou opgebouwd. Ja, ik ben er gewoon heen gegaan en we zorgen het wel. En dan leer je het gewoon. En ik had natuurlijk het geluk is maar dat ik de goede mensen om me heen heb. Ja, ik in eerste instantie een dame, die zei gewoon, ik hier en daar en een belangrijke mensen. En dan, je hebben daarin kennenleerd die dat. Ja, en die had mij introduceerd gezien, maar we hebben orenmeesken. En die meesken hebben we introduceerd bij orenmeesken weg. En dan is dat een balletje, is dat. He, dat gaat rollen. Ja. Je stapt precies maar een rond naar binnen, maar fjouwen door en je teken door hier, je gaat weer verder. Endless, het gaat terug, het houdt net op. En dat is mooi. En je moet je natuurlijk aanpassen. Ja, in gezelschap bijvoorbeeld werd we een etentje hier op een gegeven moment een bord, maar ik weet net wat het is, wat vreemde veldjes, dat ziet er net zo lekker uit, maar het vlees dat lijkt me wel daar. En ja, dan zie je de mensen die binnen al die aan het wachten en dan zeggen ze van op een gegeven moment, nee, is niet van, nou, dat mag beginnen. Nou, ik denk, eet het maar op. Ja, maar je wist net wat het nee, ik weet niet wat weer. Maar wie gehört de kikkers weer het. Ja, dan ben dingen, dan denk ik van ja, dan maar eten. Hè? Lekker biefstukjes, op die manier. Maar je moet het gewoon opeten. Hè? Is het bij jou ook zo? Dat je dacht van,
wat krijg je van me? Want ik jij hele vissenkoppen op eten, puur uit respect. Nou, ik weet het, maar... Nou, ik heb precies diezelfde ervaring ook gehad met die kikkers. Dat was dan ook 16 jaar geleden. Toen ging ik voor het eerst naar een Chinees restaurant. Mijn gastheer nam mij mee. Maar er was een kaart, geen woord Engels. Dus het was echt puur een echt Chinees bedrijf. En dan is de keuken in China dan weer heel wat anders dan de keuken die wij hier hebben. Wat dat betreft vind ik de Chinezen best geïntegreerd in Nederland. Want die hebben een keuken ook nog gemaakt naar onze smaak. Dus in China is dat heel anders. En dan heb ik precies hetzelfde gehad. Dat was ook mijn gastheer die zei van, vraag niet wat het is, eten. Nou, en dat heb ik dus ook gedaan. Het vlees van de giant frog, van de grote kikker, dat waren dan de voorpoten die ik geproefd heb. Ja, dat is fantastisch. Dat is zo'n... En dat doe je dan uit respect en eet je alles maar op. Want dan denk je, ja, daar zit je heel bij de mensen. Ja. Hebben. Het is net respect, maar je moet het wel opeten. Dat is oors beledigen zijn. Ja, en dan komen we bij een leer van Confucius. Hè. Dat vind jou heel belangrijk. Dat vind jou ook heel belangrijk. Die komt ook in jouw cursus. Maar jou zei ze, dat is wie goed doet, goed ontmoet. En dat is de basis van jouw succes in China. Ja, precies. Wat is dan die basis? Die basis, je moet eerlijk wijzen. Hè? Het respect voor de orderen, het respect in het zakendwaan. Overal komt dat stukje respect komt wel wel. Maar betekent dat je dan net deze kinderen van, nou, ik wil met jou handel drouwen en jou hebben misschien een fabriek en ik wil dat oernemen en nou, ik jou een beetje respect en dat is clear? Of zit daar een heel traject in? Nee, er zit een heel traject zit daar aan vast. Ja, het begint al met eten. Ja? Dus, en dan praat je over dingetjes en dan later, dan ga je wijs aan het eten. En daarna 2 jaar, hè, dan kun je zaken aan. Zo lang? Ja, dat is zo logisch. Klopt dat? Ja, dat kan nog wel veel langer duren. Ja. Vriendschap is de basis. Het vertrouwen in elkaar is de basis voor een Chinees. Je kunt een contract kun je ondertekenen en wat dan ook. Dat is vaak voor een Chinees is dat vaak een basis en een begin voor de onderhandeling. Maar dat geeft alweer van, ze vinden het veel belangrijker wie je bent. En of jij ook je dingen na kunt komen, maar ook of jij past in hun... de gunfactor. Ja, de gunfactor is daar heel belangrijk. Ja, zij jou dus cursussen en jou zei ze van, nou, ik heb het op mijn eigen manier doen. Wat is nou de beste wijze? Ik zeg dan maar mijn wijze. Ja. Maar je kent net zo van Beijing van de Flinter springen en zeggen, nou, hier ben ik, jongens. Nee, maar John Doel hebben, je zei ze van, ik wil dat, dan stap op het Flinter terug en begin maar. En is dat extra in de oorlog? Want ja, het is natuurlijk uiteindelijk het doel om de yield buiten Helling. Europa zit in een crisis. Daar heb je een idee over. Dat de oerhiet misschien dat wel meer stimuleren wat. We hebben nu China. Wat binnen oren plakken we hebben, nou, dan maar op het flint springen mat en eruit en zien wat er te helling is? Nou, sowieso is dat het beste. Hè? Dat is wel de manier om het te doen. Zorg dat je ook gaat kijken zelf van waar je ook naartoe gaat. Dat je in eerste instantie even het gevoel krijgt. En dat is ook geweldig dat wat u ook zegt van eerst het gevoel krijgen. Je stapt uit het vliegtuig en je pakt het op. Na China zijn er toch een aantal BRIC-landen noemen ze dat. Daar zit Brazilië valt eronder, Rusland valt eronder en India. En de China, daarom ook die naam BRIC. Dat zijn landen die zijn sterk in ontwikkeling, die laten ook hele goede groeicijfers zien. En die bieden perspectief voor ons. Wil niet zeggen dat het makkelijk zijn, want dit zijn eigenlijk allemaal landen die wel allemaal hun specifieke eigenschappen hebben om zaken ook in te doen. Nou, dat is ook een van die dingen die wij via de WTC Business Academy proberen te doorbreken en ook te zorgen dat de ondernemer wat bagage meekrijgt voordat hij in het vliegtuig stapt, zodat hij op dat moment ook net iets beter van start kan gaan. Jos, wat je mij aan de telefoon, daar schrok ik van. Want ik vreeg gewoon jou, je vrouw wil eigenlijk net mooi naar China. Zei, nou, wacht maar, hoe 50 hier? Dan komen de Chinezen hier. Dan ben ik Chinees. Dan ben we alle jaren witte Chinees? Ik denk wel die kant ik wel uit. Als je zorgen van de Chinezen wat je hield in Amerika, Griekenland, de ondersteuning in Europa, de hele wegenstructuur in Afrika en alle multinationals worden hulp gehad. Nou, de Chinezen die binnen behoorlijk verder dan wij denken. Ja. Absoluut, ja, zeker. Heren, tegen dank voor de komst in de studio, voor je verhaal. Het is dus zo dat wij aanstaan op 50 jaar al, maar die stokjes eten, dat maakt nog even flink oefening, want dat slag ik me nooit in de Chinees. Die dingen die vliegen alle kanten uit. Bedankt en succes in het loon van de onbegrensde mogelijkheden. Ja, we gaan nou verder mooi compleet wat oors, want aanstien op vreed hebben we Dog Dance met Floris en Grietje Wagenaar. Dat gebeurt in een minuut. We rieden natuurlijk nog waar die mystery guest is en je viel al een beetje in het publiek, dat is spannend.
En nou, het Kriescircus van Sander Balk, echt heel speciaal. Want met 12 optredens in een tent onder de Oudenhouw in zijn eigen Ljouwert komt voor hem zijn grootste droom uit. Je komt mijn grootste nachtmerrie uit. Nee, Sander, moest dit nou? Ja, dat doe je hem graag, toch? Oh ja, dat heeft er dan ook betocht, denk ik. Nou, waar is je mijn naam? Dit is Birma, dit is onze tijgerpython. En een van de attracties van het circus is bijna elke keer bij u. Maar het publiek vindt het prachtig. Was het even naaien? Nou, net bij de Holle hier. Ja, hier, heel goed. Oeh, hij is wel zacht, ja. Hij is heel zacht. Is ja. dit lekker trouwens van Seijen? Net van jou, nee, de hele nooit te zien hoor. Ik denk het wel eten. Maar het is een tijgerpython mooi. Ja. Heel soort tosken, dus daar net bij de Holle. Er zit een mooi verhaal om deze slang. Want een perilien, dat was trouwens nog smoord, hè? Of valt het wel mooi? Nou, het valt wel mooi. Het valt wel mooi. Is die wel een beetje bij mij te kant waren? Want ik maak je nog wel eens om. Wat een nieuwere beweging. Hey, mooi verhaal om deze slang 4 violien. In Limburg, daar knalst in een beermoorn. Dat is net een leuk verhaal natuurlijk. Nee. Maar dat wie eigenlijk die carrière als circusdirecteur wie daar kleert. Maar wat je circus. Nee, maar de hier grote plan. Wat de Berger net wist, wie dat is een slang nog ergens in ziet, hè? Nee, dat wisten ze niet. Nou, die directeur in België, al wilden ze er slangen in. Dus die moest er even helpen. Dus, Maar dat is toch eigenlijk dat wie een triest punt. Maar dat is echt waar het begin was van was nou best. absoluut. Die eigen circusdirecteur. Ja, absoluut. Toen wie alles even op nul. Ik voel heel graag overal enthousiast. En dat wie een keer in was komen van ja, maar ik is net alles. En toen helemaal op starten. En ja, dat wie de aanleiding om meer zelf te dwalen. En van die eigen risico op eigen rekening dingen te dwalen. Ja. En nou heeft het een eigen kriescircus. Ja. Onder de Oudenhouw dan. Ja. En waarom is dat zo speciaal voor jou? Ja, goed. Het tint is al heel bijzonder, die HVNO, dat is heel uniek. Het circus is een heel mooi gevoel. Ik was ben, maar mijn hart klonk altijd mooi als lief jonkje. En ik dreemde alleen nog maar van het circus, dat wie niet vrouw. En er was niks als daarbij wezen. En ik vind het gewoon heel mooi om mijn eigen kleuren, de vaststelling mooi in de koord, mijn eigen artiesten, mijn eigen sfeer deel te zetten. En ja, onder de Oudenhouw is het heel bijzonder. Het is juist zo'n plak steen en dat is de mooiste plak van een circus. En bij mooiere steen als enige circus. Dus dat is heel bijzonder. Ja. En hoeveel mensen komen er nou op af? Nou, per vaststelling ongeveer een 200 passen erin. En vorig jaar hebben we alles uitverkocht in Ljouwert. En nu in de kaartverkoop echt heel goed al. Dus ik ben heel... En wat is de kriesttint? Maar dit beest krijgt hij van die belletjes op en... Nee. De hele vaststelling is helemaal een beetje in Christsfeer maken. Dus we hadden een kerstvrouwtje, we hadden een kerstman, ik bij een vaststelling. De muziek en zo werd ongepast. Een hele mooie finale. Er zit wel meer. Christ is eigenlijk de rode draad van de vaststelling. Oké, dan mag je het wel even voortdoen. Hij is toch een oorbeest bij je? Ik kan hem oorbeest bij me. Zal ik even pakken? Ja. Door die holle... Hoi, jongen. Het hij die wel eens bieten trouwens, Sander? Ja. Ja? Juster nog. zei hij. Juster nog. Juster nog. Oh. Nou, wat komt er nou weer dan? Even Sjen, zit je erin? Het kind net. Hoi Sander. Mag ik nou? Ik pak hem even weer. Moment. Ja. Rustig. Ja, vreselijk. Dit is als buiksprekpop of net. Ja. Ik kan het echt praten. Dit is die vreun, hè? Ja, dit is mijn kameraad. Heel soort ben Kinder Charlie. Als ze op straat komen, ze hé, waar is de vogel? De man met de vogel. Hé? Ja, met jou precies. Ik zal het even nog herrie. Ja. Praat er steeds nog in, hè. En ik ga hem dat zien hier. Denk ik al wat langer zelfs. En dat is maat. Want wat er is... met hem red ik het altijd. En ik ga nog een orenpop, dus ook steeds beter wetten we dat. En het buikspreken, dat is... Maar dit is iets om in een zaal iets los te krijgen? Wat broekt dit voor? Ik ga er een heel mooi noemen, mooi. Maar ik heb een grote hoen en daar begin ik heel vaak mooi. Een grote? Een grote hoen. Die als, maar hij kan echt mooi de vaststelling in en hij is gelijk. Oké, dus hij vertrouwt hem mooi. Ja, en wij zoeken een cursus krijgen, hè? Buikspreken. Dat was graag buikspreken. Is dat wat veilig voor mij? Ja, tuurlijk. Wil deze de pop even deel? Geef hem even steen als je wilt. Ja? Heel goed. Naar voren, Sjen, graag. Dat iedereen goed schenken. Ja. Hier was dwaarmast. Is die moeilijk iepen dwaan, want ik die hand zou bewegen. Ja. Makkelijk toch? Daar is mij even iepen gewoon. Ja. Maar ik hoef zelf, wacht even, ik hoef er zelf niks te doen. Nee, gewoon de moeilijk iepen dwaan. Ja, 1, 2, even iepen. Verder? Ja, verder. Heel goed. Ja, nog een keer. En goed dicht, hè. Lippen op elkaar. Ja, heel goed. Snap je het zo hier? Ja. Echt weer? Ja! Oké, heel goed. Hey, waar is Christ Circus? Hast je al van Christ? Ja! Vind je dat leuk? Heerlijk. Heerlijk, ja. En wat vind je het leukste aan het Christfeest? Lekker eten!
Lekker eten? Ja! Oké. Wij was dan weer van... Jongen! Jongen? Iepen, nee, Iepen. Ah, Oké, sorry, ja. Ja, wij was dan weer van... Jongen! Zingen? Ja, oké, jongens, dit wordt is gênant. jongen. Muziek als de Rip Maestro, ja? Wat is mijn honden, hè? Ja, let Oh, op, man. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oké, Nou. applaus. Dankjewel. Ik hoop dat er zo mensen bij die komen. Ik hoop het ook. Ik zit net in het publiek, maar dat ding. En ik ben bij die slang. Familievoorstelling.nl. Oké. Mooi, ja, dit is een gekkergiet. Nou is volgens mij de tijd van de mystery guest. Ja, de mystery guest. Maar het werkt nog ziekje. Stel je even een vraag, Sander? Jawel. Ja. Bent u van televisie? Ben je van televisie? Nee. Ben je al een man? Ja. Zie, hier zit er wel een man die kan wel even een vraag stellen. Ik heb geen idee. Bent u Nederlander? Ja. Net een Chinees dus. Nee. Staat er maar uit, ja? Heb je al een idee? Ja, wat doet u voor werk? Ja, dat mag je net vregen. Oh nee, oh, sorry, maar een gesloten vraag. Ja. Nou, ik weet even zo niks. Vraag mijn buurvrouw. Ben u Johan Fries? Ja. Kom je ook uit de politiek? Nee. Nee. Goed. Oké, ik moet je nog even, jongens, je mag me helpen, want ik weet echt... Doet u in het waterschap? Nee. Kom je al uit de sport? Nee. Ik heb een idee. Volgens mij zit je mij nou een beetje flauw te doen. Heb je al in de politiek zitten? Ja. Kom je uit serieus te vinden? Ja. Ja, dan is het jouw Batsma. Ja. Batsma. Mooi, mooi dat je er binnen. Je mag hier even op de bank zitten. Nou, ik weet Mooi. niet, jou binnen vast is zorgen van het programma. Zeker. Ja, Altijd. dus je weet hoe die roulette tafel werkt. En dan ben je al aardig wat geheim moet tafel gaan. Hoe zit jou er, Joetien? Ik ben een Iepenboek, ik ben vrij man, dus ik kan alles weer vertellen. Dus vreeg je maar, succes. Wij hebben eens een keer vrienden hier gewoon hoe het staat hield. Dat is het, hè? Ja, dat is, Ja. dat is Ron. Oké. En Nou, het schilderij wat je maakt is, dat krijgt ook een heel mooi plakje. ja, waar eigenlijk? Want Nou, het is het zo op het ministerie hing je. ja, Het is nou eigenlijk per keer in de post naar Soesterveen kwam. En het komt naar boven ons bed te hingen. ja, het is een mooi schilderij. Ik heb er zelf ook nog een werken shirt, dan weet Ja, je dat. Hè? dus Zal ik even- daarom zit ik van, Zullen we even draaien? ja, goed plakje. Ja, mooi draaien. Weet je ongeveer, ja, hè, de Zing het reden- samen dan? Ja, mooi vrij, hutje. Wat er mee? Ja, doe maar nog maar een keer. Hij maakt eigenlijk op die... Oké. Die reden, dat is een persoonlijke vraag. Die wiete is een soort van maatschappijvraag. En die joker, dat is een vraag, dat kan van alles wezen. Jouw snijn ik een grutte 5. Van pad op snij, ja. Wat is er? Snij de nacht. Ja? Nee, van sneu op snij, ja. Ja, Wat is er te beleven? Nou, we hebben zelf een heel soort vieren. Ik vier dat ik een beetje dat ik vrij ben. Maar wij zijn een snij 30 jaar getrouwd. Doe maar, 30 jaar. Nou jongens, even een Ja, applaus. dus, 30 jaar. En jouw vrouw is wel heel belangrijk voor je, hè? Nou ja, als je Dat is altijd iets aan natuurlijk, maar... als je op 2 dagen na 30 jaar getrouwd bent, dan zit het wel goed, ja. ja. En nou, we vieren dat al even, ja. Wie zei ik altijd vaak bij jou in Den Haag? Of mooie orensportevenementen? Dat is Ja. mooi goed. Ja, Thea had een heel soort mijnwest naar wielerevenementen, fietsen, oorlogactiviteiten. Maar ik in Den Haag had er een echt vaak bijwest. En ja, eigenlijk van een weekend tak om week. Dan is er ook bij. Had er wat. Binnen al die nog speciale activiteiten vanzelfs. Orski, recepties en feestjes en partijen. En ja, daar is ze erbij. Maar ik had er hele andere zaken aan waren binnen. Dat gaat ze mij, gelukkig wel. Ben je nog wel eens echt verliefd? Ja, zo, als je 30 jaar trouw bent, dan gaat het nooit meer roer. Meestal zeggen ze, nou, dan viel je dat net mis aan. Dan wil je het houden van. Ja, nou ja, ik gun die 30 jaar, maar nee, dat komt alleen wel goed, ja. Ja, prima. Oké, nee, daar zit het goed. Ja, Mooi, dit is wel heel persoonlijk, hè? Ja, natuurlijk. Eh, Ja, hallo, daarom zit je hier. Maar krijg je zeker nog een mooi cadeautje? nou, het begint met een dikke tuut. Net als u nog, hè? En de rest, dat verklap ik net. Want Oh. maar al een verrassing blijven. Oké. Mijn chauffeur weet meer van mij dan mijn vrouw. Nee, maar ze weten wel een soort. Nee, dat is net weer. Dus ze weten een soort, maar net alles.
En dat is, dat Maar stik ik maar goed. Ik wil even, je zit er dan achterin in zo'n mooie auto vaak. En zo'n chauffeur die zit er en dan stap je hem aan zien. Wat Ja. is dan het eerste wat hij vraagt? Nou, meestal vreeg ik, has goed slipt, want ze slipt me altijd in Drachten. De man, de wint 2, week op, week out. En ja, de eerste vraag die ik altijd stelde van hem goed slipt, want er zit bij heel wat te baden, we moeten bij van Friesland naar Den Haag. En de man vond het geweldig. En, maar ja, we hebben wel een paar hele vreemde, molle dingen meemaken. En Zoals? Daar zitten we je voor natuurlijk, hè? nou ja, ik zeg, krijg het verhaal van het circus, maar ik ben kwartlien nog met een chauffeur in een auto met Frieske hen naar Oerisel weg. Hen? Met Frieske hen, het weer zo van, ik zit er in de meest dwarseme squallen van Nederland, in heel iets dorpje, Hoonhorst, en ik weer daar en ik zei van, nou ja, prachtig, zinnenergie en een mimonsje en nou, van alles nog wat ik zei, bij ben je hem hen? Zijn ze met hen? Ja, ik zei, de beste afvalmotor is een hen, want alles wat je hem steen laat, net maar op je te kennen, daar redt een hen mee. En als het goed is, lees de hen aan en aan het eind van zijn productieve leven ken ik naar mijn orenbestemming aan hem heen gaan. Dus ze vond het eigenlijk wel heel nieuwsgierig. Nou, en ze hingen hen en ik zei van, nou dan zwaar ik voor hen. En wat er nou baden, dus ik kreeg van Simper een telefoontje, hoe komt het met de hen? Ik keer al net meer op tocht. En toen ben ik met Frieske hen in de auto naar Oerisel gegaan. En dat mij zelfs net, want ja, je bent toch een beetje illegaal diertransport ontwaan. Dus ik hier niks zijn. En op de dag dat de chauffeur kwam, ik fjouwer hen en mannen. Nou, en die bij mij gewoon in de auto. Ja, zit meisjes hartstikke goed. En ik had kwartelijk nog, ja, dat de eerste eindelijk ik al best binnen. Dus ik ben nou vanzelf van de list. Maar nou ja, dus Frieske hen even met de chauffeur achter in de auto. De man weet dan net wat haar ook komt. Hier en daar een veer en wat gerommel. Maar ik vind het gewoon prachtig. Dus Frieske hen rennen nou in Oerisel. En ze hebben eigenlijk alle weken wel wat aardige dingen meemaken. En nou ja, daar kun je nou wat vrijer over praten. Ja. Nou, je mag nog wat vrij praten als er nog een paar leuke vragen komen. Wiet moest hij. Ja, Wiet. Hij weet. Hij is Wiet. Lance Armstrong bleef de grootste hutfietser alle tien. Nee, dat is toch Eddy Merckx. Ik vind Eddy Nou, Merckx... laten we Eddy Merckx even voor. Nou ja, maar zonder goed. Eddy Merckx? Ja. Nou ja. Nee, dat begint voor dadelijk als diplomatiek. Nou ja, Uiteindelijk wil ik weten... Ik vind Lance is voor mij nog een hele grote sportman. Het is pittig, alles wat er laatst in het bad is. Maar hij blijft natuurlijk een fenomeen. Als je op zijn jonge leeftijd al wereldkampioen wezen kennen. En na een periode van kanker weer omkomen in sport op een wijze. Waar denk ik net in onttippen kan. Ja, dan bloedt dat gewoon een fenomeen. Het is toch een boef? Het is alleen nog spietig dat er kennelijk ik dingen in bad binnen die het net maaien. Nou ja, dat Maar heb je dat nooit ergens toch? nee, daar hebben we wel vaak geruchten west. Maar het rare is, hij is alle weken, alle maanden is hij controleerd. Krijgt als alle orenfietsers, reetrijders, voetballers, die worden al regelmatig gecontroleerd. De urinestalen die worden gecontroleerd in laboratoria in Duitsland, in Bonn, in Keulen, of in Gent, of in Parijs, of in Amerika. Maakt het niet uit. En het gekke is, er is nooit wat van. Nee, maar misschien wil niet de beste fietser, maar misschien de man die het best al in verdoezelig hoor. Ja, nou ja, dat ken je zelf net. Daar mag je wel specialisten bij hebben. Dan mag je dus professoren om middels dit verbinden op te sporen. Maar dan ben kennelijk ik professoren die het middels betekenen om het te maskeren. Ja. En ja, nou ja, dat is dat. En doping is Maar zo is hij altijd nou de de beste? sport. Is hij nou een grut of net? Ja, heb je een hele grut voor mij. Oké, dat bloed ik voor. Ja, Nou, we ja, draaien nog één keer, want dan hebben ook nog net zo lang meer. De jokervraag valt die net op, maar ik stel hem gewoon. Je maakt nou, ja, dat ben je net woemen. Ja. Ik ben zo vergroeid met de politiek dat ik bot wennen moet om mijn eigen situatie. Nee, ik had smoordrok. Ik ben van een week eigenlijk alleen maar in Den Haag en onderwijs geweest. Je denkt er zelf wel na over wat je de komende tijd aangaat. Maar ik heb me nog een dag verveeld. En ja, wat ik de komende weekend en maanden naar die beteinigen zal, ja, dat is voor mij nog een beetje een boek. Maar En steeds bosbeheer. Daar zie ik je ook nog een eind.
Nou, joh, ik ga eerst op Orenwies de natuur in. Ik ga afpraat met Siep en Jacob van der Ploeg en met Tom van der Heijden van Vrouwtje starten dat wij op de 6 fietsen zullen. Oké. En dat betekent dus dat ik eigenlijk morgen voort al in training moet, want ik ga wel een conditionele achterstand op Ja. die man. Kan protten zitten, werk die in. En wat jongens, ik was led. Dus ik maak nog heel wat aan. Oké. Maar dat is voor de eerste de grootste ambitie Oké, voor nou, mij hier. Dus En daar daar staat ging ik ik maar aan de yield slag. voor. Daar staat ik yield Nou, voor. en Als dat- jou daar die berg op komt, dan krijg je yield Nou, voor. Jim dat zeggen, dan ging ik er helemaal voor. Nou, zeker. En dat er meer binnen. Ja, toch, je zit er heel zit ondernemers in. Dus even het. ik denk dat de eerste tunnel binnen. Even het team Gotcha en het komt eigenlijk goed. Hè? Oké. Dus nou, ik Bedankt. Mooi zou dat jullie zeggen, ontjen. Ja. En we bloemen in Ja, rekening. bloemen zitten. Wat het bent regentier in Sint-Burg, van de omroep. Dus, ja, zeker. Dus hè? dat geldt dat ik een week wil broeken. Ja. Bedankt. Oké. Bloemen zitten, Asma, want wij hebben nou iets heel speciaals. We gaan doen ze mooi hoen. Nou, ik net, maar oren. Griets. Hoi, Rolf. Wagenaar, Grietsje. Ja. En Floris. Floris is bij mij, ja. In een speciale minuut. Ja. En hij heeft zijn slofjes weer om. Hij had zijn... Hey jongen, ja. Die Lik me slipslaan niet, aan. Die klinkt bij toilet van mij. Nee. De minuut, de mooist beginnen. Goed. Nou, ja. ik kom met heel iets bijzonders. Ja. Floris is een beetje bekend natuurlijk van Hollands Got Talent. Daar Ja. hebben we een act in. Volgend jaar september 2003 hebben we het Europees kampioenschap hier in Nederland. En wel in Friesland. Ik ga het zelf naar Friesland halen. Ik hier zit van dat kennen we hebben. En dat betekent dat internationaal de toptrainers komen. En die laten een mega mooie act zien. En dat wordt piekenvel. Ja. Maar dat evenement, we hebben sponsors voor nodig. En het moet bekend worden dat er steeds grandioos in Burgum te dwaan valt. Oké, dus is er een website en dan begint te doen? Er is een website, maar google je op mijn naam, Grietje Wagenaar, zie je contact. Ik ga een paar sponsors nodig die me helpen om het even goed op te zetten. En dan gaat het helemaal mijn fik worden. Hey Floris, kom maar. Jongens, doe eens. Floor. Ja, draaien. Draaien. Kom maar. Close. Nou, Straight. Wel daar. Buig. Door. Close beide. Beide. Goed zo. Wel weg. Door. Door. Rood. nou Floris, doen ze toch even via Rood. dit diner van Greetje. Binnen Ekrood. Een mailtje sturen. Nee, te vreed. Het omroepfriesland.nl. Goed weekend al hier. En tot volgende week. Andere. Poot. Naast. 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 Sta. Close.